Welkom bij het programma Gewest Friesland. We zijn er alle weekend om reportages te laten uit het programma van Gewest tot Gewest. Maar we laten nog maar één reportage zien. Maar dat is ook een heel ingreven reportage. Want het gaat over het zien hier van Gewest tot Gewest. En dat betekent dat er in jongetje 74 ongeveer uitstuurd waar. 74 denk ik, ja, dat denk ik, ja, want het begon in 74. Ja. En alle regio's die moesten een mooie uitzending maken. Ja, dat waren gewoon zijn van dan krijg je de mas dus het zien hier in Friesland. Zie je uit het materiaal wat je maken had in dit zien hier ding werd troost duidelijk maken als dit is die provincie. En toen ben ik er iets van jongen dat Friesland vooral troost in taal toch wat een orde provincie hier. Ja, daar is Johan van der Zee, daar hast jaren en jaren lang programmamaker bij van Gewest tot Gewest. Als dat van zien hier dan dwaammeist, is dat van, je hem wat dingen halen, ja? Nee, ik ben natuurlijk begonnen maar deze reportage mij een onderwerp wat een oormaker had, in de Brekkenpolder, dat weer van mijn tijd, maar dat weer dus wel isolement. Had het isolement meespelen in het karakter van die provincie. Maar ik ga nooit toch van no stickers even zien wat ik van mooie dingen al hier maken had. Nee. Maar het is wel mooi, hè? Dat is wel mooi wezen. Douwe Tanga speelt er een grote rol in. Ja. En dat zeg ik nooit vergeten. Zijn eerste vraag weer wat over Fries op Nederlands. Was het een afstandelijk verhaal, dan stik ik het wel in het Nederlands dan. Of was het een Belutse verhaal, dan doe ik het in het Fries. Nou, dat weer duidelijk. Dat moest in het Fries. Zeg dat eens in? Nederland is het dichtstbevolkte land van Europa. Dat is algemeen bekend. Maar als we eens een kijkje gaan nemen in Lemmer, de havenplaats van de zuidwesthoek van Friesland, dan merken we niets van deze grote bevolkingsdichtheid. Rustig ligt hier deze Friese plaats. Nog verstilder liggen de lage landen rond de Lemmer. Het eenzaamst van al ligt evenwel de Brekkenpolder. En dat is niet zo verwonderlijk, want de Brekkenpolder is, hoe vreemd het ook mogen klinken, een eiland. Op dit merkwaardige eiland staan 10 boerderijen al meer dan 50 jaar. Vanaf het moment namelijk dat deze polder door baron van Welder en Rengers tot ontginning werd gebracht. Ja, we wonen daar dus erg afgelegen in die Brekkenpolder. Het is de dichtstbijzijnde plaats waar we dan ook meest op zijn aangewezen. Met bijvoorbeeld daar zijn de winkels enzovoort. Dat is Lemmer. En dat is ongeveer een uur gaans. Als we zouden moeten lopen, zou dat een uur zijn. We kunnen dat ook met de fiets doen. Maar dan moeten we dus in een bootje worden overgezet, omdat het water helemaal om de Brekkenpolder heen ligt. Met dat bootje, dat zijn dan melkboten, 2 melkboten, varen nog steeds. Maar met dat bootje gaan we zondags ook naar de kerk. En elke dag gaan de kinderen daarmee naar school. 'S morgens vroeg gaan ze natuurlijk al van huis. Dan is het nog 's winters vooral, is het nog donker. Dat is 's morgens om ongeveer 8 uur. En 's middags om 3:30 komen ze weer uit school vandaan. En dan gaan ze weer met hetzelfde melkbootje mee terug. Dat is een heel gezellige reis voor die kinderen. Natuurlijk wordt er wel eens gevochten onderweg. Maar er worden ook wel eens spelletjes gedaan. Ik geloof eigenlijk dat ze het wel heel gezellig vinden. Zouden ze met de fiets gaan, dan is het natuurlijk heel iets anders. Zijn er meer gevaren ook? Nee, dat melkbootje, dat is werkelijk nog niet iets wat nou zo vreselijk erg was. Misschien als straks de weg er komt, dat het voor de kinderen nou eigenlijk zo gezellig nog niet is om naar school te gaan. Zo vaart de jeugd na schooltijd huiswaarts. Ze kijken wat naar buiten.
Ze lezen wat. Of ze maken vast wat huiswerk. Het einde van de reis is in zicht. Zo komen ze thuis, iedere dag. De nieuwe generatie, waarvoor het studeren door het afgelegen wonen een hele opgave is geworden. Maar er komt verandering. De Brekkepolder wordt gemoderniseerd. Er komt waterleiding, gas en meer stroom. Er komt ook een nieuwe weg, voorwaar geen overbodige luxe. En dan niet te vergeten de verbinding met de vaste wal. Nog vaart de 72-jarige ponbaas Venema zijn pontje dag en nacht heen en weer. Hij trekt het met zijn sterke handen langs de plaats waar de nieuwe brug in aanbouw is. Wat zal de toekomst voor hem brengen? Maakt hij een kans om zijn grote wens in vervulling te zien gaan? Bruggenwachter worden? Nee, dat is niet gebeurd. Venema die is al heel gauw ziek geworden. En toen zijn ze later verhuisd naar Woudzend. En daar is hij ook na een paar jaar overleden. Dus hij is niet meer brugwachter geworden. Er zijn ontegenzeggelijk meer invloeden van buiten de polder gekomen. Ja. Verandert iemand daar nu door? Misschien wel iets, ja. Vooral het opgroeiende geslacht, zou ik denken, verandert wel. Die voelen dat misschien niet meer zo als wij. Ik denk dat wij ook de oudste bewoners van de polder ongeveer zijn. Maar ik dacht dat de jonge mensen dat wel anders voelden, hoor. Dat die misschien die band ook niet meer zo voelen aan elkaar. Omdat ze dus meer, wat je in het Fries zou uitdrukken van harantjang kennen. Hè? Ze kunnen meer alle mogelijke wegen uit. Ze kunnen bijvoorbeeld bij, als ze nou zeggen, we willen vanavond nog even naar Balk, of we willen naar Sneek, of we willen naar Lemmer, of wat dan ook. Dat kunnen ze doen wat vroeger niet kon. Tenminste, wat vroeger heel moeilijk kon. En dat kan nu wel. En daardoor komen er natuurlijk ook invloeden van buiten. Want ze maken ook kennis met meer mensen, met meer jongelui. En ze komen met heel andere dingen in aanraking dan vroeger. Vroeger was het meer gewoon een isolement meer. Meer invloeden van buitenaf. Heel duidelijk in de Brekkepolder, maar toch ook in de hele provincie Friesland. Een provincie die in Nederland een aparte plaats inneemt. Voor veel mensen ver af lijkt. Friesland is voor mij een Nederlandse regio die het meest uitsprutsen karakter had in dit land. En dat uitsprutsen karakter, dat komt vooral door een paar dingen. Door het landschap natuurlijk, dat oors is als in andere hoeken van Nederland. Ik wil door de mensen. Dat is dus een stuk realiteit. En is van mij een stuk realiteit het bestaan van de Friese taal en ik van de Friese literatuur. Friesland, u uitgereikt door de Federatie van Friese Studenten. Nou, dat vind ik leuk hoor. Met de VVV, waarin u veel toeristengegevens vindt over Friesland. Met achterin een aantal bonnen die reductie geven op de entrees in de musea en op de boten naar de eilanden enzovoort enzovoort. Meneer, hebt u een linkje? Bedankt. Alsjeblieft. Dank u wel. En ondanks onze Friese Nationale Partij hebben wij aan die groene kustenstrasse een simmer voor u vrij. Wij hebben het aanvankelijk gezien als een grapje, met een ideële achtergrond uiteraard. Maar het feit dat wij al 8 keer 10.000 tot 15.000 stuks hebben kunnen laten herdrukken, impliceert dat er vraag naar is. En ik moet zeggen dat de vraag met de jaren toegenomen is. Vorig jaar hebben we in de zomer, dus halverwege het seizoen, een herdruk moeten plegen.
Het is in die 8 jaar dat het paspoort nu verschijnt, en dat is waarschijnlijk niet helemaal door dat paspoort, maar het is wel een stuk drukker geworden in Friesland. Schrikt u daar wel eens van? Nou, dat heb ik wel eens vaker gezegd. Ik schrik er wel van. Met name het watersportgebeuren loopt bijna de pan uit. En daarom hebben wij als VVV Friesland-Leeuwarden het besluit genomen om ons wat meer te gaan oriënteren op dat andere gebeuren van Friesland. Misschien iets meer in de monumentale dingen, misschien iets meer op het stedenschoon. Misschien ook iets meer op die gebieden die nog wat kunnen dragen. Met name Oudvaars Erf of het Noordelijk Terpenland. En daar zijn wij heel serieus mee bezig. U zult het hier misschien te rustig vinden. Wij zijn geen land van wijn en trein. We stikken hier niet van de gein. Het lukt geen sterveling ons op te vinden. Je kunt hier levenslang in rust en vrede burgemeester zijn. Wij zijn het land gesmeend van seks en erotiek. Al staat de Friese... in het westen geloof ik, als men aan Friesland denkt, dan aan veeteelt en landbouw. Toen u hier kwam, kwam het overeen met wat u verwachtte? Ja, zonder meer ja. Ja. Ik geloof wel dat ook hier de recreatie, de drukte toeneemt. Maar ik geloof niet dat dat nog zelfs maar een klein beetje lijkt op het westen. De rust en de ruimte. Zuidwest-Friesland adverteerde ermee om nieuwe bewoners te trekken. Het kan ook anders. Wonen kan een puur genoegen zijn, zelfs in Nederland. Onverschillig of u nu veel of niet zoveel geld heeft. U moet wel de moed hebben om verder te kijken dan uw straat lang is. Niet ver van stedelijk Nederland liggen huizen met tuinen, waar per dag 4 auto's langs rijden. Huizen waar zelden een vliegtuig overkomt. Huizen bij bossen, meren en grazig groen. Huizen in onbezoedelde buitenlucht. Huizen waar je echt kunt leven. De actie had vooral succes bij gepensioneerde mensen uit de Randstad. Want werk had Zuidwest-Friesland niet te bieden, woningen wel. Het is niet alleen Friesland, maar het is ook een ruim land. Ook ruim in zijn opvattingen, dacht ik. Al denken sommige mensen wel eens dat de Friesen bekrompen zijn, maar valt wel mee. U bent niet de enige die vanuit het westen naar Friesland komt. Dat dacht ik niet, nee. Komen er ook te veel? Nou, op het ogenblik merk ik daar niet veel van. Alhoewel ik wel moet zeggen dat Friesland vergeleken bij... Nou, ik ben nu 60 jaar. Bij 45 jaar geleden wel veranderd is. De dorpen hebben allemaal, buiten de oude kern die er was, een nieuwe laag eromheen gekregen. En al die nieuwe woningen, of het nou in Friesland is of in Brabant of in Limburg of waar dan ook in Nederland, die zijn allemaal hetzelfde. En dat is dus, dat werkt vervlakkend volgens mij. Ik weet niet of het hartelijk klinkt tegenover mensen die in Friesland zouden willen gaan wonen. Maar ik zou zeggen, laat er niet te veel komen. Want dan worden wij een tweede Randstad en die wil ik juist ontvlucht. En dan zou je dan hier bij mij naartoe nemen. Het vliegen samen wil ze bij de verjochte etalages langs rond en ze zegt al die memmen met wiezende en berende ben. Dat zijn 4 men. Dan krijgen we eerst het woordje ier, mevrouw Schaap, ier op een midje. Ken je nog een andere uitdrukking met ier? Of wat erachter? Ier en betiet. Ier en betiet, dat is dus een beetje een sterkere uitdrukking als alleen nog ier. En dan krijgen we de tweede zin, het wordt te veel liachtig. Mevrouw Brouwer, te veel liachtig. Wat betekent te veel liachtig? Dat is het eind van de dag. Als de dag oorgeeft in de avond. In de jon, en kan je er een ander woord voor? Hetzelfde als het Nederlands dus, maar dan in het Fries. Schemering. Schemering, dus skimmerig. Skimmerig. En het ogenblik volg ik hier in Koudem een cursus Fries. Om iets meer van de taal te weten dan je eigenlijk te weten komt door alleen maar met iemand te praten. Je kunt Engels leren als je in Engeland gaat en met de mensen omgaan, maar de fijnere nuances van de taal leer je alleen maar door bijvoorbeeld iets van de grammatica te kennen. En door, laten we zeggen, dat je door vakmensen erop gewezen wordt. Van dit en dat en zus en zo. Dat is moeilijk, hè?
Fries is niet moeilijk, nee. Tenminste voor mij niet hoor. Ik speel ermee. Dus wij vinden dus dat wij alles moeten doen om in dat patroon, het milieu waarin je terechtkomt, om daarin te passen. En daar hoort zeker als heel belangrijk punt de taal bij. Hoort het echt bij het Fries zijn, die taal? Ja, zonder meer. Hoort het echt bij het Fries zijn? Ja, ja, ik dacht van wel, hè? Ja, het is voor mij moeilijk in te denken dat het anders zou zijn. Dat de Friezen schakelen automatisch over op Fries zodra ze onder elkaar zijn. En dan kun je, vind ik, zien en merken dat het dan een gesloten geheel is, een gemeenschap. Het Fries waar dus op het platteland een sociale boppelaar broekt, namelijk de boeren. De boeren op het platteland, dat wie eigenlijk de sociale boppelaar. Net die notaris en die dokter en die enkele dominee, maar de boer. En de boer die verliest in uw maatschappij, verliest die aan status, kan men wel zeggen. Hè. Het platteland verstedelijkt ik. Hè. Er is dus minder verschil en tegenstelling tussen stad en platteland. Al die ontwikkelingen die hebben weerslag ik op de taal, op het Fries. Als het Fries niet de functie van moderne taal krijgt, dan zal in de maatschappelijke processen die de samenleving beheersen, het Fries een rol gaan spelen in de toekomst die in alle opzichten vergelijkbaar is met de Nederlandse dialecten. En wat dat betekent, dat kunnen we zien in Brabant en in Gelderland, in Overijssel en Drenthe, in mindere mate in Groningen en Limburg. Maar we zien overal dat, te beginnen met de steden, het dialect verdwijnt. En dat het op het platteland dan nog lange tijd een belangrijke rol speelt. Maar aangezien het platteland nauwelijks een rol speelt in onze moderne samenleving, is dat een soort geografische fictie. Zoals de verhoudingen op het ogenblik liggen, zal het Fries beslist verdwijnen. Ook al ziet het er op het ogenblik nog zo levenskrachtig uit en ook al hoor je nog zoveel Fries in de steden. Het Fries zal een functie moeten krijgen als moderne taal. Dat wil zeggen geschreven en gelezen taal. En ook schriftelijk gebruikte taal. Dat kan niet anders, dacht ik, dan door het invoeren van het Fries in de openbare administratie, in de administratie van gemeentehuis en provincie. Helemaal niet als exclusief, als uitsluitende taal. Dat zou onzin zijn, want het Nederlands heeft sinds de 16e eeuw rechten verworven in Friesland en met name in de steden die volstrekt legitiem zijn. Er is op heden een 100 of 200.000 wordt er voor de Friese cultuur bij CRM uitlutsen. En er is een burgemeester in Friesland die zei, er wordt te veel geld aan het Fries verdonderd. Maar daar ben ik het helemaal net mee eens. Maar ik denk, dat is maar een begin. Want 200.000 dat is liekevolle wat in Amerika een kwartier televisieuitsturing kost. Dus dat budget per jaar dan. Dat budget 200.000 voor het Fries per jaar, dat budget dan weer net zo volle. Er is het laatste in West die schreeuw, het zou wel goed wezen dat Friesland bij gelijks op het departement van CRM een soort zaakgelastigde kregen. Een soort van commissaris van Fries culturele zaken, die de zaken financieel en zo daar regelen. Ik zou daar net op zien wijzen. Dat zou heel reëel wijzen. Wil men dus hier in Nederland deze tweede taal, die het Fries keert, net alleen in stand houden, maar ook een libbende functie aan in de moderne maatschappij. Ook Friesland verstedelijkt. Het platteland biedt geen werk meer. Dat werk is alleen nog te vinden in de fabrieken in de grotere plaatsen en steden. De plattelandsbevolking van vroeger woont nu in een flat in de stad. En in hun huizen trekken forensen en tweede woningbezitters. De boer van 10 jaar geleden werkt nu bijvoorbeeld in een metaalfabriek.
Ik denk dat je wel blij bent dat je weer thuis bent. Nou ja, wel. En dan kun je wel wat acclimatiseren, hoe nemen ze dat zo. En weer wat in je oude dwang komen. Je oude dwan, je ga hier altijd wennen? Nou, al vlak in de buurt. Ik ben hier nog goed 4 jaar hier. Of wat dit wennen we daar, werd ze nou die nieuwe plaats bouwen. Waarom wennen je hier nog in Nieuwewier? Waarom ben je net in Dokkum te wennen hier? Nou ja, dat nou zozeer gehechtheid aan het dorp weer, dat is zeer net. Want wij wijnen er anders altijd maar wat tussenin, tussen Nijtjik en Nijweer. Maar dan die ontvolking, dat ging echt wat raar. Hè? Zo'n je mensen onreden wel om hier te wennen? Nou ja. Vind je het mooi, hè? Ik vind het hier mooi. Maar ja, die oren vinden het ook ergens wel mooi. Wat maakt dat uit, dat mooie hier? Nou, het romme zegt, ja, dan zijn wij daar echt in geboren. En misschien is dat ook wel een soort familietrek, dat weet ik niet. Het is wel koud soms, hè? Zo wel, ja, maar daar ben wij alleen behouden. De ouderen blijven in het dorp, spreken nog Fries. Hoe komt het met de jongeren in de stad? Ik ben net pessimistisch, laat me het zo voorzichtig stellen. En ik zorg weer wel de gevaren, ik ben in die zin een realist. Hè? Maar mij denkt wel dat de mogelijkheden die er altijd nog liggen, net alleen nog daar behoudt, maar ik daar expansie van de Friese taal, die moeten wij mij als Friesen bewust moeten we die aanpakken. En er is vooral in Friesland heel nodig, een intellectueel kader die hem van deze zaken bewust maakt. Want oors zou het zeggen, als Jan Wiebinga in een gedichtje zei, in het laatste bondeltje dat van hem verschijnd is, hij zei het tegen sarcastisch, wat stiet dat boerenfriesk een eeuwig mooie dee, het jet oer in herentaal en doctorandi plussen de fasen uit. De klokken van de toer klinken dwarp weeroer. Wat is de zin? Wat we er zijn, is het een begin, is het de eind. Ik vind Fien schitterend, dat is een show. Ja, hè? Ja. Dit jouwt een mooi beeld. Het jouwt een beeld van je dorp. Dat wel. Het zien hier van Gewest. We zullen al die jaren hier nog heel vaak praten in de komende afleveringen van Gewest Friesland. En dat doen we dan altijd op de Sneutel. En dan